ze reed of niet? Nee. Wat? Komt-ie, komt-ie. Sexy! Kijk die boy, kijk hoe ze reed aan. Dan stay stil dus. Bong. Go, ik wil lang. Wij willen nu! Niet lang. Niet lang. Wij wachten al heel lang in de kou. Op die foto van het gala. Gala? Nee, Thuis. die avond. Draai! Draai dus. Ik draai. Nou, draai dan. Gaan we. Je draait niet dus. Ja, dat is wel best zware werk. Check al die mensen.